te geloven. Ik heb eindelijk een perfecte 300 gescoord. En nog eens bedankt, Parker. Door jou telt het echt. Hé, hey, misschien had je wel zo'n goede score omdat je mij probeerde te imponeren. Of misschien omdat ik tijdens mijn middelbare schooltijd de allerbeste van ons bowlingbalteam was. Kom op, Lou. Hoe lang blijf je hier omheen draaien? Ik weet dat je huisje niet kapot is. Waarom vertel je me nou niet gewoon waarom je hier echt logeert? Oké, goed. Ik geef het toe. Ik dacht dat ik mijn ware gevoelens kon verbergen, maar... Ik hou van jouw camper. Pardon? Jouw camper maakt me compleet. Ik had niet verwacht dat ik dit ooit nog zou voelen na mijn eerste tractor, maar het leven besliste anders. Ik dacht dat je mij leuk vond. Ik bedoel, waarom wilde je anders met me mee gaan bowlen? Snap je dat niet? Ik had een getuige nodig van mijn perfecte 300 voor de Moose Run Bowlingvereniging. Daarom zei ik dat het, omdat jij er was, echt telde. Oh, trouwens, mag ik je handtekening bij de score? Maar je had zo'n uitgebreide lunch gemaakt. Met kaarsen. Wel, ik dacht dat als ik jou verraste met mijn kookkunsten, dat ik misschien mocht blijven. En dit zijn citronella-kaarsen. Ik hoopte dat je het niet in de gaten had, maar ik had de deur open laten staan en het zat hier vol muggen. Deze lieve dame verdient beter. En de romantische muziek dan? Dat is jouw afspeellijst. Oh ja, dit is smooth jazz om mijn haar bij te doen. Nadat ik een week in jouw camper had gebivakkeerd, vond ik mijn eenvoudige huis ineens zo deprimerend. Maar ik leid een zomerkamp. Ik moet terug naar de eenvoud. Dit is helemaal verkeerd. Ook al voelt het zo goed. Nou, dan heb ik het blijkbaar helemaal verkeerd begrepen. Ik was de hele dag in de veronderstelling dat je ten prooi was gevallen aan mijn Parker-charme. Of zoals ik het noem, parme. Maar de veronderstelde gevoelens die ik voor jou had, waren toch niet wederzijds? Hoop ik. Dat zou belachelijk zijn, toch? Zeker, dat is belachelijk. Zeker, ja, belachelijk. Oké, wel, ik ga terug naar mijn huisje. Ik neem mijn hooi later wel mee. Ja. Belachelijk. Maar goed...